De supporters van Spakenburg wilden maar één ding en dat is de schande van vorig jaar wegwissen. Toen IJsselmeervogels aan de rode kant van de Westmaat won van Spakenburg en daardoor de titel in de hoofdklasse B veilig stelde. 7500 toeschouwers op een bomvolle Westmaat voor de allereerste derby in de geschiedenis op kunstgras. Moesten een minuut of 10 wachten op de eerste echte aanval van IJsselmeervogels. Van der Steen vindt Knupe. Tabarima verkleint het doel. Knupe terug op Van der Steen. Maar die bal gaat te ver terug en dus strandt de eerste vogelsaanval in schoonheid. Tabarima met de verre uittrap. Van der Steen laat zich gemakkelijk aftroeven door Lambert Zeil. El Kadouri met Tosh vindt Van Mol. Wilson, El Kadouri. El Kadouri laat die bal niet voor zijn rechterbeen komen. El Kadouri met het schot en de redding van Mirko Bovo. Twee ploegen met nogal wat twijfelgevallen in de selectie. Houwing en Baas waren de twijfelgevallen bij Spakenburg. Ze speelden wel. Dit is Van Mol met het schot op de voeten van Mirko Bovo. Na 19 minuten bij IJsselmeervogels Rijsdijk. Een twijfelgeval vooraf. En dat bleek na 20 minuten een terecht twijfelgeval te zijn. De aanvoerder van IJsselmeervogels kan niet verder en moet zich laten vervangen door Henry de Graaf. En dus is nu Kemper aanvoerder. Kemper is Baas kwijt. We hebben een half uur gespeeld. Hartog met een rare dwarrelbal. Tabarima heeft daar de grootst mogelijke moeite mee. Maar het blijft 0-0 en dan moet Houwing eraf bij Spakenburg. Ook hij, als twijfelgeval aan de wedstrijd begonnen, kan niet verder. Maurice van der Wild is zijn vervanger. Op slag van rust in een niet al te verheffende eerste helft. De overtreding gemaakt op Sven Baas en de vrije schop voor Spakenburg. Bovo organiseert. Van Mol de man van de vrije schoppen. Daar duikt El Kadouri op achter de defensie van IJsselmeervogels. En dan is het 0-1. Weer een doodspelmoment waar Spakenburg uit scoort. El Kadouri loopt weg uit de rug van Hartog. En kan vlak voor rust de 0-1 binnentikken. En dan weet IJsselmeervogels wat het te doen staat in de tweede helft. Gas geven op jacht naar de gelijkmaker. Simons vroeg in de tweede helft. Kemper! Laat die bal wat lager. Geeft hij aan Simons als je me nog eens een keer een bal inspeelt. Knupe. Tosh. Gaat niet vaak mee naar voren. Loopt zich dan hier ook vast op Verschragen. En Oudshoorn kan uitverdedigen. Van Mol. Van Mol weer. Jordens is erbij. Vierde minuut van de tweede helft. Duncan van Mol met de hoge voorzet. Hartog redt Van der Wild. Van der Wild Bovo Kadouri en de 0-2. Karim El Kadouri had dit seizoen nog niet gescoord. En doet het hier in 5 minuten 2 keer. En dat zijn geen onbelangrijk als je ze maakt tegen de buren. Hartog heeft pech, want hij werkt goed weg voor de gevaarstichtende Wilson. En dan heeft Bovo met een goede reflex alle pech van de wereld dat hij hem tegen El Kadouri aanslaat. En dus vieren zij een feestje, 5 minuten na de rust. En zij blijven hun mannen steunen. De sfeer was goed op de Westmaat. Er was geen wanklank te bespeuren als Tosh hier in blinde paniek eigenlijk een hoekschop weggeeft. Na een paasje van El Kadouri, 7e minuut van de tweede helft. En Van der Wild en Wilson weten het al, het is een doodspelmoment. En Rademaker klopt de 0-3 binnen, 7 minuten na rust. Hoe krijg je in 8 minuten tijd een tegenstander op de knieën? Laatste minuut van de eerste helft, El Kadouri 0-1. 4e minuut van de tweede helft, El Kadouri 0-2. En 7e minuut van de tweede helft, Richard Rademaker. Vorige week kopte hij uit een identieke situatie ook al raak tegen Bennekom met de 0-3. En dus is het een blauw feestje. En werd IJsselmeervogels dat er een wonder moet gebeuren, willen ze nog terugkomen in de wedstrijd. Dan is Sven Baas wel bereid om een handje te helpen. Maar zijn paasje is niet besteed aan André Kemper. Gevaarlijkste aanvallen van IJsselmeervogels afgelopen zaterdag. Knupe. Van der Steen loopt zich vast op Lambert Zeil. En Robert Verschragen helpt dan een handje. Van der Wild. Van der Wild troeft heel eenvoudig Jan-Pieter Hartog af en is er door. Van der Wild op Jordens, maar die kan niet bij de bal. En dus Wilson, Van Mol
En na een kwartier spelen in de tweede helft is de afgang voor de rode compleet. Duncan van Mol met een 0-4. En het zijn werkelijk waar, we hebben niet veel hoeven schrappen. 3 schoten op doel in de tweede helft van Spakenburg in dat eerste kwartier. En ze gaan gewoon alle 3 binnen. Duncan van Mol. En wat een schril contrast tussen de 2 reservebanken. Koelman. Met Van Mol. En dan krijgt IJsselmeer volgens de vrije schop mee van de goedleidende scheidsrechter Roeleveld uit Vinkeveen. En dan zijn ze bij Spakenburg het niet helemaal mee eens. Knuppen. Van de Wild gaat hard door. Henry de Graaf gaat hard door op Van de Wild. Roeleveld geeft geel. En dat is het zijn, want dat hoort er dan ook natuurlijk bij de derby. Tot het opstootje. En dat ziet er dan zo uit. En dat wordt goed gesust door de aanvoerders. Met name Seger Oudshoorn van Spakenburg is daar goed bij. En Duncan van Mol, die u nog even zag liggen, is geblesseerd en kan niet verder. Steinraad inmiddels ingevallen bij IJsselmeervogels voor Van der Steen. Op school zoekt de combinatie met Kemper. Dit is een goedlopende combinatie van IJsselmeervogels. Maar dit schot is symptomatisch voor de tweede helft van de rooien. Het schot van Christian Opschoor. Taberima. Terwijl de zon ondergaat boven de Westmaat. Van IJsselmeervogels is hij al lang onder. Pingpongvoetbal op het middenveld. Knuppen laat zich gemakkelijk aftroeven door Seger Oudshoorn. En dus kan Spakenburg weer komen via El Kadouri. Zoekt de weg naar Hartog. Vindt het steekballetje op Van de Wild. Van de Wild met de Graaf, Van de Wild en Wilson. Is dat, denk ik, met de kont. Want het lijkt erop alsof de bal van de Wild via de paal het veld weer inkomt. Ja, Ruben Wilson, zijn 10e van het seizoen. En het is 0-5 na 41 minuten in de tweede helft. IJsselmeervogels dan in de eindfase nog een vrije schop. En dan is het Sven Baas die dat schot van Opschoor ongelukkig op zijn voet krijgt. En dan is, wel heel erg spreekwoordelijk, de eer gered voor IJsselmeervogels. Maar het is tekenend dat daar een eigen doelpunt voor Spakenburg aan te pas moest komen in de slotfase van de tweede helft. Als de goed leidende scheidsrechter Roeleveld voor het laatst fluit, boekt Spakenburg de grootste overwinning in de geschiedenis op aartsrivaal IJsselmeervogels. En kunnen de blauwe fans feest vieren. Het wordt 1-5, de derby tussen rood en blauw. Het kwam goed uit, 1 minuut voor rust. En volgens mij 2 minuten na rust, de 2-0. Dan gaat bij hen denk ik het licht uit en dan is het erop en eroverheen. De eerste helft hebben we aardig gespeeld. Dan krijgen we in de laatste minuut een kut goal tegen. In de tweede helft komen we in 11 minuten volgens mij 4-0 achter. Ja, wat moet je dan nog doen? Ik vind dat wij te slap waren in de duels en nogmaals afgetroefd op agressiviteit. Klopt het weekend zo? Nou, ja, niet alleen het weekend. Want ik vind, dit zal nog wel een tijdje doorwerken, een paar dagen. Deze wedstrijd krijg ik maar 3 punten. Het zijn geen 6 punten. Het voelt wel zo, maar het zijn er maar 3.